Want anders komen we boven de 4 meter uit. En dan ben je die dakluiken vanzelf al kwijt als je onder een iets te laag viaduct doorgaat. Gaan we niet doen. En dat is heel jammer. Maar het is niet anders. En dat geld willen we nu liever investeren in dat de mensen met de bus weg kunnen. Zo, wat hebben wij hier? Wij hebben hier, dit is de spiegel van de bestuurderskant. Prachtige mooie hangoorspiegels. Ik noem ze altijd konijnenoren omdat ze zo mooi naar voren staan. Daar heb ik er 2 van. Er ligt nog eentje hier op de grond. En daar zit nog een extra spiegel in. En daarmee ben ik in één keer van het probleem af dat we met de bus spiegels moeten hebben die de voorkant kunnen zien. En ook de dode hoekspiegel, zowel rechts als links kan ik hiermee pakken. En deze zijn elektrisch en er zit verwarming in. Deze komen uit een MAN bus, dus het is hetzelfde merk. En nou blijft de bus geel. Deze spiegels komen trouwens uit Kroatië, die zijn vandaag binnengekomen. En er zitten natuurlijk wel wat gebruikerssporen op. Maar deze spiegels gaan we mooi zwart spuiten. De spiegels die er nu op zitten zijn ook zwart. En dat steekt heel mooi af bij het geel van de bus, want de bus blijft geel. En dan krijg je het gewoon, ja, wordt het eigenlijk een benamend zwarte oren. Iets in die geest. Dus daar zijn we heel blij mee. Dat is 1. Zo. Dan hebben we hier, voilà, MAN, bestuurdersstoel, luchtgeveerd. Deze stoelen, ik heb er 2. Eentje voor de bestuurder en eentje voor een bijrijder. Deze stoelen zijn uit 2022 uit een MAN truck, vrachtwagen, luchtgeveerd. En die MAN vrachtwagen, dat is een iets ander model geworden. Ik ben hier. Ja, hallo, daar ben ik. Die MAN is een iets ander model geworden. En ja, die is helemaal gedemonteerd. En daar heb ik deze prachtige stoelen uit weten te bemachtigen. Daar hangt natuurlijk een prijskaartje aan. Maar dat heb ik er graag voor over. Want A, er zitten 3-puntsgordels in de stoelen zelf. Heel belangrijk. Want volgens de allernieuwste eisen moeten 3-puntsgordels zijn. En daar gaan we dus ook gewoon aan voldoen. En dat gaan we ook met de stoelen die in de bus komen. Daar gaan we ook 3-puntsgordels in plaatsen. Terwijl op sommige plekken 2-puntsgordels voldoende zouden zijn. Wij gaan voor 3-puntsgordels. Want waarom ook niet? Het is gewoon veiliger. Het zijn ISRI stoelen. ISRI. Dat zijn hele goede stoelen. Er zitten stoelleuningen in. Wat ik al zei, alles is luchtgeveerd. Prachtige, mooie stoelen voor in de bus. Nou, als we nog even om ons heen kijken hier, dan zie je de bus. Het blijft gewoon heel grappig om in een stadsbus te zitten, die op dit moment nergens naartoe gaat en ook nergens naartoe hoeft, omdat die van ons is. En al die dingen die eigenlijk met het verleden van de bus te maken hebben, zoals alle stoelen, alle handgrepen, dat soort dingen gaan eruit. Omdat het in feite geen stadsbus meer wordt, maar een tourbus. Dus dat klinkt een beetje dubbel, maar touringsbussen hebben een heleboel voordelen tegenover stadsbussen. Ze hebben ook een nadeel. En juist door dat nadeel konden wij niet anders doen dan een stadsbus te nemen. En wat is dat? Hier zit de plaat in. Als de deur open is, kantelen we die naar buiten. En we kunnen de bus helemaal laten zakken. Dan kun je hier heel simpel een rolstoel in. Daar kan zelfs een bed in. Een ziekenhuisbed. En hier komen in de vloer allemaal montagepunten. Goedgekeurde montagepunten. Wordt officieel ingebouwd. Waar rolstoelen vastgezet kunnen worden. Dus we kunnen hier 2, 4,
4 rolstoelen kwijt. Elektrische rolstoelen. Handrolstoelen kunnen er nog wel meer in. Maar elektrische rolstoelen, als je het netjes opstelt, kunnen er 4 in kwijt. En er kan een ziekenhuisbed in. En dat is precies wat we willen. En hadden wij een touringbus gekocht, dan hadden wij allerlei dingen moeten gaan verbouwen. 99% van de touringcarbussen zit er maar 1 openslaande deur in. Dat is te weinig voor een bed. Deze is dubbel en er zit een plaat in. Waarop het bed naar boven erop gereden kan worden. En dat is het eigenlijk. Plus dat we hier staanplaats hebben. Touringbussen zijn meestal het plafond iets lager. En hier is op de eerste etage het plafond lager. En op de begaande grond is het plafond wat hoger. Daardoor kunnen we hier een plafondrails maken door het gangpad hier naar achteren, waar een toilet komt. Dus we kunnen mensen hier met de rolstoel neerzetten, laten draaien, in het plafondliftsysteem, zo naar achteren naar het toilet toe. En dat is ideaal, want dan heb je onderweg geen problemen meer met mensen met toiletgang. Dat kan in de bus gebeuren. Al deze stoelen gaan eruit. Hier komt een wand te zitten, die is dicht. Die gaat helemaal dicht. Die kan alleen maar als je bovenlangs gaat naar achteren weer naar beneden kan je komen. Of via met de achterdeuren kan je in de technische ruimte komen. Want in feite een stadsbus heeft geen bagageruimte of technische ruimte. Touringbussen zit het onder. En bij dubbeldekkers zit het achter. Dat kost je een heleboel ruimte aan de voorkant, wat je niet meer kan gebruiken. Voor hier een technische ruimte te maken, kan hier het toilet komen. Hier zit een muur. Hier komt het toilet. De tank voor het toilet komt hier. En er komen watertanks, vuilwatertanks, accu's die we in de bus nodig denken te hebben om te kunnen leven, zeg maar, dat je verlichting en elektra hebt, komen hier. En dit gaat een technische ruimte worden. Er komt hier een wand met een deur waarop dit dus toilet, zeker een kleine badruimte wordt. Hier zo kunnen we 2 stoelen. Hier komen 2 stoelen, dit zoals we hier al zitten. En daar komen de stoelen. Die worden omgedraaid en er komt een tafel tussen. Zodat je een beetje met eten en dat soort dingen. Mensen die niet in de rolstoel zitten, kunnen hier gewoon aan tafel, 's avonds. Net zoals dat je gewoon in een camper hebt. Aan deze kant komt een bed. En dat kan eventueel een bed zijn voor mensen met een handicap. Dat kan. Maar die mensen kunnen natuurlijk ook een bed meenemen. Maar is daar geen optie, kunnen we kijken dat mensen hier in een bed kunnen. Dat kan natuurlijk ook op het moment dat er iemand in een bed is en dan gaan mensen mee, familie, kunnen ook hier slapen. We willen hier een opklapbaar bed maken, dat je in feite 2 etages krijgt. Voorlopig zijn het allemaal ideeën, maar dat zijn we aan het uitwerken. Dan gaan we een stukje naar achter. We gaan hier komt een keukenblok met koelkast. En hier komt een groot centje kookgedeelte komt hier. En een van die stoelen die ik net al zei, de bijrijdersstoel, die gaan we hier inbouwen. Dat is dit gedeelte. Dus een stuk van de keukenblok zit ook de wielkast zit erin. En dat is natuurlijk verloren ruimte, maar ja, we hebben die voorwielen wel nodig. Maar hier kun je dus echt mooi een keukenblok maken met een koelkast en laadjes en noem maar op. En er blijft altijd ook wel wat smokkelruimte waar je dingen in kwijt kan. Dus we gaan het klinkt heel erg leuk wat ik nu allemaal zeg. Maar dit is onze eerste bus en we hopen dat het project gaat aanslaan, dat we met de tijd nog een bus erbij kunnen nemen. Wat we niet gaan doen is wat je bij een heleboel
busprojecten ziet, is dat alles eruit gaat. Gaan wij met de eerste bus niet doen. Wij gaan de dingen inrichten dat het praktisch is en functioneel. Het hoeft geen paleis op wielen te worden, dat het alles goud en bling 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 is. Het moet praktisch en functioneel zijn. Wat betekent dat we niet de plafonds en dat soort dingen en alle uitbouwen die erin zitten voor verlichting, en we gaan de verlichting upgraden, dat wordt allemaal LED. En er wordt individueel per sectie kunnen mensen daar zelf licht aan en uit doen. Maar we laten dat er allemaal in zitten. We gaan daar niet aan beginnen, want dan zijn we dadelijk 1 jaar of 2 jaar met de bus bezig. En het gaat een heleboel tijd en een heleboel geld kosten. En dat geld willen we nu liever investeren in dat de mensen met de bus weg kunnen. Dat vind ik veel belangrijker dan dat de mensen in een goud paleisje zitten. Daar is die bus niet voor. Die bus is ervoor dat mensen van A naar B kunnen en een tijdje op B kunnen blijven. Al is het maar een dag of 2. Dat ze alle voorzieningen aan boord hebben en dat die mensen weer naar huis gaan. En misschien bij een volgend project dat we kunnen gaan kijken van nou, we gaan meer spullen uit en wat knusser maken. Maar dan hebben we in ieder geval een bus die al rijdt. Nou hebben we nog niks. En we willen echt aan de gang voor de mensen. En we kunnen natuurlijk ook, doordat we het heel simpel doen, kunnen we gaan leren van indeling. Van werkt het wel of werkt het niet. Dus we gaan niet alles eens inbouwen om tot de conclusie te komen dat we dingen uit moeten gaan breken omdat het niet functioneert. Dus de bus wordt ook een leerproject. Hey mensen. Ik een beetje buiten adem ben, dat klopt. Maar we staan hier aan de voorkant van de 3226 van de dubbeldekkerbus. En wat hebben wij daarvoor? Voor en achter hebben we 2 prachtige platen waarop staat Dubbeldekkerbus Foundation en ook het Nederlands natuurlijk, Stichting Dubbeldekkerbus. En die komen daar heel mooi hier op te zitten voor de kentekenplaathouder. En ja, die hebben mooi een beetje in dezelfde kleur van de bus. Dus dat gaat helemaal goed komen. En we hebben gelijk gezorgd dat alle ventielen van alle banden, daar zitten nu sensoren op. Zodat we de temperatuur kunnen zien en de druk in de banden. Nou, die is duidelijk. Moeten die allemaal wat voller. Maar dat geeft niet. Dat doen we volgende keer met de compressor. Zo kunnen we altijd tijdens de rit in de gaten houden of dat de temperatuur in de banden oploopt. Of dat de luchtdruk in de banden te laag of te hoog wordt. En daarmee voorkomen we dat we klapbanden kunnen krijgen. Dat wil je niet meemaken. En wij al helemaal niet. Goed. Dat was hem. Ja. We hebben het niet op film staan en dat is maar goed ook. Maar ik ben boven. Gelukkig heb ik iemand achter de camera staan die mij kan helpen. Maar ik ben boven. We staan hier in het bovenste gedeelte. Hier zit de trap. Dat laat Tiesje wel even zien. Dit blijft zoals het is. Uiteraard gaat alle graffiti die we er gratis bijgekregen hebben. En mocht de Duitse jeugd toevallig nu zitten te kijken. En jullie kennen nog de 3226. En dat staat daar bovenin netjes in beeld. En jullie hebben die graffiti erop gespoten. Hartelijk dank hiervoor. Hadden jullie echt niet hoeven te doen. Maar goed, ik ben ook jong geweest. Alleen gelukkig nooit geen graffiti gedaan. En voor de rest, als jullie weten wat ik wel allemaal uitgehaald heb in mijn jeugd, dan denk ik dat deze video nog wel 10 uur duurt. Maar goed, we halen hierboven gaan alle dingen voor een stadsbus. Dus ook de handgrepen hierboven om vast te houden gaan eruit. Alle stoelen gaan eruit. Er komen voorin zitten nu 4 stoelen. En daar wil ik 4 stoelen maken. Net als beneden met de 3-puntsgordels. Daar komen goede stoelen in. En hier komt zeg maar tot, even kijken, tot hier. Oh.
Hier bovenin kan je net niet helemaal staan, maar dat wisten we. Tot hier. En dan komt daar een kleinere ruimte, of tot hier. Ik moet even kijken, maar er komt hier een wand met in het midden een deur. En hier komt een bed met een bunkbed die op klapper is naar boven. Hier komt zeg maar een stoel en een tafeltje te staan waar mensen kunnen zitten en eventueel achter de computer kunnen werken. Deze ruimte is echt bedoeld voor mensen die meegaan als verpleegkundige of als hulp, ADL'ers, PGB'ers, noem maar op. Op het moment dat de bus ergens een weekendje of een midweekje blijft staan, dat die mensen zich terug kunnen trekken naar boven, dat ze privé hun eigen privacy hebben en dat de mensen beneden, als ze hulp nodig hebben, kunnen ze hier door dat er een lamp gaat branden of een zoemer gaat, dat de mensen naar beneden kunnen. Dus dit wordt echt een ruimte voor de mensen die meegaan, de verzorgenden. Hier komt dus een deur, er komt hier een bunkbed, er komt iets van een kast, dat de mensen spullen kwijt kunnen. Mensen krijgen wifi, dus ze kunnen met stroom, computers, de hele rattenplan kunnen ze hier, tv'tje, alles komt hier. Nou, zoals ik zei, aan de voorkant komen de mooie stoelen. Dus tijdens de reis kunnen de mensen dan ook nog boven gaan zitten als ze dat willen. En hier boven in het plafond, zowel hier als achter, komen 2 noodluiken. Die zitten in stadsbussen niet en die zijn tegenwoordig wettelijk verplicht. Dus daar komen luiken in. En nou zitten we nog te denken om die dingen elektrisch te maken, dat ze open kunnen. En als we gaan rijden, dat ze automatisch dicht gaan. Want anders komen we boven de 4 meter uit. En dan ben je die dakluiken vanzelf al kwijt als je onder een iets te laag viaduct doorgaat. Gaan we niet doen. Goed, hier komt dus een deur. En er komt hier in deze ruimte komt hier een wasmachine. Dit is echt laag. Wasmachine. Een douchegedeelte. En een toilet. En uiteraard wat om spullen op te slaan. Zoals medische spullen voor de cliënten die beneden zijn. Maar als ook handdoeken, washandjes, de hele rattenplan. Dat komt hierboven. En er komt aan de andere kant van die ruimte komt ook een deur, muur en een deur. Dus hij is van 2 kanten toegankelijk. Op het moment dat iemand hier vandaan, want dit wordt ook een kamer, naar binnen gaat en de deur op slot doet, gaat uiteraard die andere deur ook automatisch op slot. En andersom ook. Dat heb ik heel mooi gezien, waarvoor mijn dank bij, hoe heet dat nou? Oh, wat lief. Ik vergeet het. Onrust. Ja. Dit heb ik gezien bij de dubbeldekkerbus van Onrust. Die hadden dat zo gemaakt met magneetsluitingen. Waarvoor mijn dank, wou ik net zeggen. En dat gaan wij ook op die manier bouwen. En hier komt eigenlijk hetzelfde als wat we voor hadden. Alleen hier komt dan een kamer met een bed en een bunkbed. En een tafel en wat kastruimte. Zodat hier eventueel een tweede verpleegkundige of hulp kan. Nou, dit moet allemaal opgeknapt worden. Want wat is hier het geval? Dit ziet er niet uit. Dus we gaan eerst proberen om dit met graffiti verwijderaar weg te krijgen. En anders gaan we dit opschuren en opnieuw spuiten. En dat is heel jammer, maar het is niet anders. En dit is eigenlijk een ruimte die we verder niet gebruiken. Althans, nog niet. En dat houden we voorlopig ook even zo. Dus. Nou, dat is een beetje het tourgebeuren hier zo. Een kleine tour door de bus. En ja, het is spannend. Het is heel erg leuk. We hebben er ook heel veel zin in. En wat ik al zei, er moeten best nog aardig wat dingen gaan gebeuren. Willen we hem ter keuring aan gaan bieden. En, maar daar heb ik alle vertrouwen in. Dat gaat allemaal goed komen. In de tussentijd gaan wij dadelijk weer naar huis. En dan gaan we voor het volgende weekend gaan we inplannen om in ieder geval te beginnen met alle stoelen eruit te halen.
En dan gaan we de bus schoonmaken. En dat gaan we uiteraard ook filmen, wat we allemaal gaan doen. Dus ja, blijf ons volgen. Ben je nog geen abonnee, doe ons een lol. Druk op die like-knop en doe ook dat duimpje. Dus voor ons heel belangrijk. Ja, wat kan ik nog meer zeggen? We hebben een Patreon-pagina. Daar kunnen jullie ons helpen door lid te worden en donaties te doen. Dat is mogelijk. En ja, we kunnen elke hulp gebruiken die mensen kunnen geven. En nogmaals, als je de stichting helpt, dan help je dus ook dadelijk de mensen met een zware handicap die amper tot nooit meer buiten komen. Want daar doen we het voor. Daar doen we het voor. En waarom ik het doe, dat leg ik in een volgend filmpje wel uit. Maar dat komt omdat ik privé ervaringsdeskundige ben daarin. Dus ik kan wel het een en ander vertellen. En dat ga ik ook zeer zeker doen. Ik heb al een paar vragen om me heen gehad van hoe zit het nou met jou? Ga ik allemaal uitleggen. Maar voor nu is dit even de tour van de bus. We maken zo nog wat shotjes even rondom de bus. En dat plak ik hier wel weer voor. Komt allemaal goed. Hey mensen, bedankt en tot de volgende.